Waarom investeert Shell eigenlijk in olie en gas en niet in duurzame energie? Wij pompen alles op wat we kunnen. Hoe wordt Shell een duurzaam energiebedrijf? Investeert Shell eigenlijk in olie en gas en niet in duurzame energie? Dat is eigenlijk best wel een logische vraag eigenlijk. Nou, Shell voorziet in energie en wij gebruiken als wereldbevolking ontzettend veel energie. En die moet geleverd worden. Kijk, wij gaan naar de 9 miljard mensen in 2050. En die moeten hun energie krijgen. Hoe wordt Shell een duurzaam energiebedrijf? Het gaat om het aanbod aanleveren dat de samenleving van ons verlangt. En de samenleving verlangt op dit moment een verdubbeling van de energie. En die moeten wij zo efficiënt en zo koolstofarm mogelijk aanleveren. Precies. Wij pompen alles op wat we kunnen om aan de vraag te voldoen. En minder olie en gas oppompen, dat is niet de missie waarvoor ik door de aandeelhouders in de wereld ben gezet. Wij pompen alles op wat we kunnen. Maar bij Shell gaat het toch eigenlijk om één argument, en dat is business. Kijk, het wordt steeds duurder om olie en gas uit de grond te pompen. En nieuwe energie wordt steeds goedkoper. Dus overstappen op energie die steeds goedkoper wordt, dat is toch goed voor de business. Wij pompen alles op wat we kunnen. Dus hoe fout kunnen we zitten? De motie is met 78% van de stemmen aangenomen. Meneer Van Beurden, wilt u hierop reageren? Goed. Ik ben in de wereld gezet door de aandeelhouders. Dus laat ik... Kijk, ik wil ook het beste voor de aarde en voor de mensen. En een organisatie die zoveel kwaliteit heeft, zoveel kennis, zoveel kapitaal, die moet zichzelf kunnen vernieuwen.